Koningin Maxima had nieuwskrekt het nieuwe Fries Museum in Ljouwert openen. Troch het zwet van Grutte Pier uit een kisten te heljen en daarmee het museum in te rennen. Ze kregen een rondleiding van een uren. Op het Zeiland stieren duizenden mensen. In de buurt van Koudem wordt het onderzoek gedaan naar een moord uit de Tweede Wereldoorlog. In 1944 is daar een man delsketten. Waarschijnlijk gaat het om een verrader die troch het verzet vermoord is. De opgraving wordt gedaan op lijst van de politie. Frieske jerappelboeren en verwerkers kunnen de komende jaren een soort yield verzinnen in China. Een delegage van 54 Chinezen is op bezoek in het patatfabriek van Jester Bjerrum. Het bedrijf had plan voor een fabriek in China. Patat is vooral bij jonge Chinezen heel populair. Er lijkt volle minder goud in het skipswrak van de verneemde Lutine als ontnota tocht waar. Dat staat in het boek van Martin Hendriksma dat Jood uitkomt. De Lutine zonk eind 18e eeuw tussen Vlieland en Skilge, maar aan boord een grote lading goud en zilver. Goudziekers hebben altijd bezocht om de Scot boven wetter te krijgen, maar dat is nooit slagen. Joen en vannacht Rijnwetter. Het wordt zo'n 12 graden. Morgen rijnt het maximaal 18 graden en er staat een stevige wind uit het noordwesten.